Mijn hoogtepunt van afgelopen seizoen was het Europees kampioenschap in Rosmalen. Het was mijn eerste kampioenschap dat ik ooit had gewonnen. En als dat dan direct een Europees kampioenschap is, dat is mooi. Anderhalf jaar geleden is een epileptische aanval gehad op trainingsstage. Ik heb zelf geen epilepsie, maar dat was gewoon eenmalig een aanval. En daardoor heb ik een beetje schrik gekregen omdat er weer iets gaat gebeuren met mijn lichaam. In training had ik er geen problemen mee, dan kon ik gewoon hier zelf mijn ding doen. Maar op de wedstrijden dan zijn er mensen bij die kijken en dan staat er altijd wel een beetje meer druk op. Dus voor je lichaam is dan ook meer kwetsbaarder, denk ik, mentaal. Dat er meer druk op staat. Dus dan was het wel lastiger. Als ik er nu over nadenk, denk ik van ja, onnozelaar, waarom denk je daaraan? Dat slaat nergens op. Maar op dat moment is dat dan sterker als je lichaam. Eerst dacht ik van ja, dit overkomt mij weer en ik zal wel de enige zijn die het heeft. Maar ik heb al gauw contact opgenomen met Rob Harmeling. Ik liep dus stage bij Betsy Holthoff, mijn tante. En Betsy wist dat ik problemen had en die wist ook dat Rob daar vroeger problemen mee heeft gehad. Dus ben ik met de fiets naar het industrieterrein gegaan, naar zijn bedrijf Sportsballen. Ik ben daar aan tafel gaan zitten en ik heb me voorgesteld. En hij had al redelijk snel tranen bij mij in de ogen gekregen. Dus toen wist ik van, deze man gaat mij goed helpen. Dus daarna zijn we hier in Nijverdal al naar een psycholoog geweest. En hebben we heel veel EMDR gedaan, zoals ze dat noemen. En nou, dat heeft redelijk goed geholpen. En ik heb het nu afgesloten, dus ik hoef er niet meer heen. En nu gaat het prima met mij. Voor het NK ook gezegd van ja, we kappen er even een paar weken mee. Dan heb ik gewoon goed getraind, maar geen wedstrijden gereden. Ja, en dan ga je naar het NK toe en dan win je daar. Dat is ook ja, eigenlijk een beetje sprakeloos. Ik heb nu wel een besef van, ik moet echt van elke dag gaan genieten. Want ja, voor je het weet, stop je met fietsen of kan je je hobby of sport niet meer beoefenen. Dus ik geniet er nu echt veel meer van.